GTL Entertainment. Yeah. C'est Sonny. Hey frère. Ça n'a rien de bien. Avec émotion. Hey frère. Il fire. Non-stop fire. Non-stop fire. Non-stop. En dat one taki na so betekent basa. Wel aangepast naar omstandigheden van het moment. Maar nou we beginnen paar alle de man naar post 1. De man Wall Street. Zo. De man naar Goliath. Tap Agad. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. MSD zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad. Take on met you. Sa subscribe. Tap haar YouTube channel. En je volgt Decalogisch bekeken. Zo. Ready. Na een decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de decalogische wetenschap. Professor in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek. En dan een faculteit lees a tekening zij gebeur precies TAD. Maar ik heb berekend dat je in een weekend door bij een boom belangrijk day. Ik ben abi a dag van de Marons herdenking in Suriname. En ik sap tak van Sambengo. Alle keer roots model. A wasa no ma wasa moros. Je begrijpt toch? Nee, niks. Nee, was morgen het openbaar. Wegens a situatie ano in Sernawang. Maar a COVID-19 pandemie. Die pota hier grond tapu in pandomina. Dus heb ik berekend, er was een heel sombere viering van de dag der Marons. Maar heb ik berekend dat de Bidiwang bij haar komit makandra. Dekke Willem zingt dat zowel de inheemse als de Maron vragen hebben gesteld en in een verklaring hebben verwerkt aan de regering. Wat hem berekend taki. De was precies wat gebeurt er aan de achterkant van het hele land. Zo. Want Suriname is niet alleen de kuststrook. Niet alleen waar er gekust wordt, zou je zeggen, nee, de voorkant is de kust. Je begrijpt toch? De jonge kustvlakte, de oude kustvlakte en het Tapadek-landschap. Zo. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo, maar de Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Tribalen wensen, incorporatie, binnenlandse akkoorden, in regeerbeleid. Wacht die, Dekko, zei jij dus zo moeilijk. Sana sani, tribalen, wacht er nee, aan een man na tribal. Tribal dat want taki naar de smasseitaina gebied, naar de inheemse, naar de in stamverband wonenden. Zo. Nee, maar daarom ik je volg aan faculteit der decologische wetenschappen. Dat want we broken die EGG gecertificeerd. Zo. Wat wensen ze? Zijn ze Wesley geworden? Nee, de tron Tarantula, maar Wesley. Zo, Wesley tapu, de teki, big up, zo. Nee, ze zijn geen Wesley geworden. Maar ze wensen incorporatie. Wakti, no relatie ne pori. Arki incorporeer. Dat want tak erin zetten. Dus wacht even. Na lik die maar bij wippie bij incorporeren. Want van nee. Dat is een ander ding. Incorporatie. Dat want tak je verwerken pot naini. Lik je mek wan masala deeg. Even soort masala deeg. Nee, masala ne gwen deeg. Arki samen bedoelen. Zo. Dan lik je mek wan kuku. Dat je draai a blong, a usukur, a boter. Je incorporeer. Dan tak je mengelen pot naini. Je teke mee. Oh, zuiver dat je bedoelt. Zo, voor de binnenlandse akkoorden. Want die tak akkoorden dan, want toen ben man nee, aan de akkoorden dat we bedoel. We hebben het over de overeenkomsten waaronder men een poppetje heeft gezet. Dekke Willem zingt, Dora Wani Wapu, dat wantaki, de verklaringen, bij de smak ko overeen, bij atori taki kaba en anotaki langa, dan anotaki krabasi fugo trowe watra. Ze hebben geen kalebas genomen en water gegooid, om het zo te zeggen, maar er zijn dus overeenkomsten bereikt en dan moeten die meegenomen worden in het regeerbeleid.
Netjes gezegd. To kota krutu, asotaki. Da sautaki tantaki, tantaki. Da u kota krutu ba, a tantaki. Da krutu rati, ja, a tantaki. Da mus gono iwan echte taki. En sanataki rati, dat na al beleidstaki. Dat na sa regering of voer uit. En daarom meki, den tribale volkeren. Dat want taki des masai libi in stamverband in a binnenland willen niet meer staan aan de kant. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Ta. Pa. Dek. En Anil Kunchbihari. Hij wil weten wat er eigenlijk gebeurt. En hij tikt DNA op de vingers. Want hij is van mening dat lik van Masrefeyera decaloog van faculteit Itakatori dat een brief is de meest formele manier van communicatie. Daarom meestal het laatste jaar van jouw blauw uniform leer je een brief schrijven. Het is een examenonderdeel. Kijk, als je de school hebt doorlopen, dan heb je zeker een brief geschreven. Maar als de school daar was en jij bent doorgelopen, begrijp je? De school was daarmee begonnen, moro je vrouw, je kent dat soort situaties. Zo, dan ga je het nooit hebben gedaan. Maar je gebreken in een officiële manier van communicatie. Bij Anil Kunchbihari, als de voorzitter van Stichting Wang Okasi, bezend een brief via postbode, komt met een volksvertegenwoordiging over het feit dat de niet tevreden over zijn de Jeremia tot en met nu toe. Want Jeremia dat de mensen met een beperking schrijf een actie tak otenga dosakir met die gigwasimang. Zo, dat is wat Kenny B zong. En eenmaal het een deel van een Surinaamse odo is, dan decologisch midden verplicht EEG volgens een certificering om het aan u uit te leggen. Kijk, wanneer we zeggen otenga dosakir met die, dat bedoelen wij. Wanneer zou God gaan jagen voor wie? Voor de Guasimang. Wie is de Guasimang? Guasi, dat is een vorm van melaatsheid. Zo bekend toch Guasimang Island bij de Batavia, if je begrijpt wat ik bedoel. Zo, dus wanneer gaat God jagen voor de mensen die niet voor zichzelf kunnen jagen? Begrijp je? Zo. Dus Otengado Sakir met die Guasimang. Dat is wat Kenny B zong. En ik decaloog voor een faculteit. Dan me leg wel eens dat comité duidelijk. Want nou meneer Anil Kunchbihari in actie. Oteng regering ook hier met die Guasimang. Zo. Oteng beleid op boy zo dodensdanig dat eigenlijk de maar hoor rekening naar de tekortkomingen. Want to ijs de en geen blokjes, geen cube ijs. Maar gewoon want to ijs voor je verandering in een levensonderhoud en levenskwaliteit van de mensen met een beperking. Daarom meneer Anil Kunchbihari, bijgestaan door Joe Nepte, die vrouw komende uit Kusu Koroni. Geef aantak en ook toe en ondersteun als strijd voor de mensen met een beperking. En de ijsbende niet koud, geen cube en ook geen stang, maar een paar eisen die verwerkt waren, dat 10% voor een sociale woningbouw wordt ten behoeve voor een groep mensen met een beperking. Je ziet dus ook tegen de regering, oh shit, sani die guasimang, nee, en die guasimang, maar die mensen met een beperking, dus kookotjaren onder het term dat die mensen met een beperking zuiver, maar in a odo de mij tak guasimang, begrijp je? Nee, maar mim leg wel eens een atorie uit met Juventus. En toen de me kwam berekening voor een berekening. En volgens mevrouw Joe Nipte, en als het op de cijfers aankomt, is Joe Nipte de goedste. Nee, sorry, niet de goedste. De beste, ja, zuiver. De beste, zuiver. Dus daarmee kwam een berekening van een berekening. Waarbij ze aangaf dat een mens met een beperking minimaal 4500 SRD, strada, moet hebben op maandbasis. Dus een herverhoging, een hersensatie van 325 SRD naar 5 plangen. 5 is voor de dal van niemand. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Ta. Pa, dek. En dat is op taki in Sernang. Kennen we dat ding winti wai lanti pai. En zolang a winti e wai a lanti e pai, tel ik een moment sa a winti stop wai dan next netai. Maar de arki luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. In gebreken taki, a minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken geeft aan dat hij een speciale commissie heeft aangesteld. Niet dat die mensen aanstellerig zijn, hoor. Dat hij zegt, maar jullie aanstellerig zijn, of jullie aangesteld. Nee, die commissie is speciaal aangesteld om de personeelszaken daar goed te regelen. Dus alle aangelegenheden die te maken hebben met de lantendadel, de lantiman de urokodape, de naf met den druk aan registratie ego, net lek van meneer Boronto Somoharjo, ben kong lek Igor, Fukon Kies Slimer,
There's something strange, Samsung, on this ministry. What? Who is that? It's Darson Grant. Is Darson Grant? Is she like Slimer? Or who are you gonna call? Boronto Shaw. They're gonna call the Ghostbuster Shaw. Want baka di uyere taki a minister voor Binnenlandse Zaken. Meneer Boronto Ghostbuster Somohadio. Ben Bost want to ghost. Verte ghosten ben kon eerst in beeld. Toen had er rond 1000 ghosten. Nu zijn er al meer dan 2000 ghosten geregistreerd. En hem geberekend dat heeft dat het ministerie voor Openbare Werken. Oh wee, om goed te verstaan. Dat een soortgelijke objabidje wasi. Agerlijk de mij volle appressie. 7 batra Florida water. 3 batra jaf. Jij hebt gerekend, want ik heb berekend dat je een commissie zijn bezig. Op tot taak. Voor check luku, wie zijn die 7 even? Wie zijn de mensen die nooit zijn gekomen en altijd weg zijn gebleven? Maar continel eind van de maand, de god Juklasel, a monitor, kisun sing, zijn na kondre shaw. Dus dan naar zeggen voel, meneer Riyad Noor Mohammed, de minister van Openbare Werken. Dan wordt er daar in het openbaar en in het dichtenbaar, alle 2 baren gewerkt om ervoor te zorgen dat iedereen wordt ingezet. Want ook toen de bouwdaars, die bij de bouwtest en doorbouwten zoeken op een salaris. Desref abif daaroko. De gaat die work the money, en ze niet kom. Ja, bif work the money. Wees na NDP zet you kong. Work the money. Ja, bif work for the money, sure. Jij leest een tekening en valfu. En daarom mek je aan minister Riyad Noor Mohammed. Taki anode no een Noor met. Om te voorkomen dat de sansa no de genoerd egwangalanga met hem. Dus dat ontnoert hij wat ontnoerd moet worden. Dus amantak als je geen diploma hebt. Ja, wat is er met jou? Ja, NDP had me gezegd, maar ik heb dat diploma. Ik heb niet diploma. Ik heb dat diploma. Oké. Als je dat diploma hebt, dan gaan we ook kijken wat we met jou gaan doen. Maar dan zeggen van Riyad Noor Mohammed, de minister van Openbare Werken, dat we een grondige doorlichting voor systeem moest komen te wonen. En ook toe attack als het moet. Dat we Sena personeelswet go op de operatietafel in Biggie Ossof Kondre, de Nationale Assemblée. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat je 5 bedrijven hebt, maar je toch nog ambtenaar bent. Sena Kondre. Je leest haar tekening en valvo. Ta, pa, dek. En kijk, soms mijn actie is Refi, waarom zijn we zo apart in Suriname? Dat is niet vreemd, nee serieus. Omdat vaak te weten over de COVID-19 gevallen. Dat in het begin me betak voor die misabisma, die sap somesma, die sap trasma, die ook to sabisma en mit nangasma, die tak nangasma en sap morosma, die sap trasma, die etak nangasma toe. Dat mi no besap no asma, die besap wasma, die besap bon trasma, en jere voor asma, voor trasma, die sap wasma, taka op COVID. Maar no de, ik heb berekend taki. De man tak andermans boek is duister om te lezen, maar de man van politiek hij doorzichtig baas. Ja, hij kon doorzichtig. Bijna ja, de heel voorzichtig. Want het is vreemd. De Gregory Rusland bij kies COVID oeieren. Die Paul Somohadio kies COVID mochten we het weten. Die Ronnie Biggie Bravo, zijner hoogheid, majesteit, Ronnie Brunswijk, VP van de Republiek Suriname, bij de COVID positief, mochten we het ook weten. Maar even wat clusterde, penalik apocalypto. Want to inheemse mek desref uitheems uit Apura. Pedape bede wan hard. Pe asambengers wan superspreader. Dat na meer velen, dat steeds meer mensen besmet raakten. En plotseling de man dat bedelik apocalypto op de vlucht en ben condority in Nigeria. Maar dan waarom? Voor de zijde, leg wel eens uit, kom met Juventus. Mek aer volk no be mag Sabrina, Masusareis we taxibedrijf. Waarom mocht het volk ze niet zien, zodat het volk zelf kan beginnen? Kom niet te dik bij mij. Blijf op afstand. Kom niet te dik bij mij. Zo. Maar Gertlekkie, een andermans boek is duister om te lezen, maar die de minister doorzichtig baas. Zo. Unasab heeft na hypo. Heeft na hypo. Na hypocritici op het topniveau. Want im geberekend dat if Juventus don't denk atori. Dan een netelijk van een minister. Een kleine ster in de lucht. Nee. Een minister met bedoel. Kan beïnvloed en besmet ons. Maar if ik koso aan not of aan niso aan dagu. Of aan lange aan papier. Je begrijpt wat ik bedoel. Dat precies zo. Ini ibri wansma. Die kon de COVID positief. Kan besmet ini ibri wang trasma.
Dus voor de waarom met de eigen om een minister dat we taxibedrijf fulltank alles maar Jeremia. Maar wanneer het gaat om die man van de straat, dat ik er naar zakdoekje leggen en dan gaan we niemand iets zeggen zo. Maar ik wens er beterschap. Want mi stap takanga de lonko patea sa me shidape. Tololobaka. Tranga, nou tak a COVID na kans. Maar ik wens mevrouw Diana Pokkie, de minister, heel snel beterschap en spoedig herstel toe. Want ze is COVID-19 positief getest, Luku voor omes mij John Pobruya. Ja, die na minister dat we elkaar nemen, we want taki. Maar ja, je weet, zakdoekje leggen en niemand zeggen zo. Maar Arki Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Dus naar zeggen van Amar Ramadin, de minister van Volksgezondheid, dan wenst hij zijn collega ook alvast beterschap toe. Maar geef aan, dat noemde de man de bezig naar een contact tracing. Voor mekaar cirkel om haar eerste, tweede, naar derde, vierde cirkel, voor de sma die mogelijk bij konden in contact na kwam boxheid of meet naar een minister. En daarom toch, daarom is het belangrijk om continu telkens die COVID-19 maatregelen in acht te nemen. Ook al is het op een feestje waar de president erbij is. En de ministers en ministeren. Ik schrok, want ik zat vast aan de Sernang. En van bij een filmpje van hoe je hydroponics moet leren planten, de nobosharing. En van bij een model over hoe je snel een shop op kan zetten als je bezig bent te vlechten, de nobosharing. En van bij de een homeopathisch kuur, ze kan jeppie tegen ademhalingsproblemen, de nobosharing. Maar als je aan negativiteit, mi gado. Want misref skreki. Mi heer inbox. Pan dit is one zijn die bel de goed geven. Dat eenmaal in een bel. Kan die na bel de goed de bel me. Begrijp je? Dus niet eens one proberen aan dat jongen. Zo. Maar aan negativiteit wordt sneller verspreid. Daartoe zijn veel mensen heel snel bereid. Want miskreki. Om een foto met dat manager. Maar dat zeep zangen de ministeren. Zo. Want ik berekent dat de COVID-19 maatregel is dan gelden. Let voor een president kondig aan. Maar na practice what you preach. And if you preach, you better practice it or else your mouth won't reach. Dus ik heb berekend dat er een koefkavisatie bij ontstaan naar de bevolking. En toen kon je atori. Sa papa touwtje betaki. Je begrijpt het toch? Sorry, nou wat woord to die minolobi. Sure. Jij leest dat tekening en valvo. Maar dan heb je berekend dat de president geeft nu ook richtlijnen aan en wat er zal moeten gebeuren. Wacht even, stop. Sang. Want niet alleen de maatregelen ten aanzien van COVID-19. Maar ook toe, sa op sa. Nanga als groep, welke groep? Arkino. Want heb je berekend dat de landendadel die bij lightervloed in overvloed veel meer dan nodig waren. Want ik berekent mijn actie van gesprek met een August Brady en de Boldewijn, oom Bolly, bestuurskundige. Voor kan sap precies, if regels no de, voor voorkom, dat we spamma shift. Want ik berekent dat alle de taximan tapat dek met zijn big up apart. Stel je voor je rijdt een bedrijf en je komt net terug en is je van je wat je schrijft erin. Ben je blij? Of kijk je schuin naar de manager, begrijp je? Jij look en say ede. Tak na Chine, she zegt sa, zo. Maar van telefoon en renkel tak red elasi, dan is het te begrijpen. Daarmee bedoel ik, de man TAD, tapadek, en verstand een verhouding tussen beschikbare arbeidsplaats en de bezetting. Want if tumsi voor mande, dan no man en jou afbredes refi. Maar if a brede voert tumsi, im go zoeken man die wanneer brede. En meka brede baka, je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Jij leest haar tekening en valvo. Dus de president geeft richtlijnen voor recent in dienst genomen boutarissen. Boutarissen van toen. En wat er moet gebeuren. Dus hoe hier is het dadelijk allemaal ook geregeld. Ook de coroncobi. Jij leest haar tekening en valvo. Dek. De matak wa konen trouwen konen en hij dan verweer een kroon. Zo. Want het was een tijdje stil. En toen ik dacht, nee. Ik ga lukken ze zanga moms. Toen dacht moms dat ik biggie orga daarbij voor Nike. Met big op en apart. Je weet toch voor de waarom? Ik heb het over Rashid Douki.
over de evaluatie van de NDP, nep den people in Nigeria. De voorzitter van de Nationale Democratische Partij, tevens de ex-president, de laatste keer en hopelijk nooit meer president, begrijp je? William Kamerikentaki, hij geeft aan dat Amango tap een ronde go met Nigeria. En de leider van de NDP bracht een 2-daags bezoek aan het Rijksdistrict om de afgelopen verkiezing te evalueren. NDP al daar, tacklebox stekding. De Paarse Partij kreeg bij de afgelopen verkiezing slechts 1 van de 5 zetels in Nigeria. Alle overige 4 zetels gingen naar de VHP. Clean sweep. Je begrijpt? Nee, bijna een clean sweep. Bijna. Rashid Douki, voormalig assembleelid van de NDP uit Nigeria, geeft aan dat hij het echter te laat vindt dat Novos Demarco Eva is al lang gevallen. Dan willen ze er komen valueren nu pas. Wanneer je evalueert, moet je evalueren van buiten. Je kan niet bij de duivel te biecht. Dus als dat nou een tof takje, want kijk, je moet goed begrijpen. Iedereen weet wie de duivel is, toch? De duivel, oké. De duivel, oké. De duivel is de duivel. Je gaat niet bij de duivel te biechten. Want dan, je nego na maar zij creëert een probleem. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Anders evalueer je jezelf en dan is het voor de gekhouderij. Want in geberekend dat je nog kan keur je eigen met die. Dat is meneer Rashid Douki. Ik geef aan, ten aanzien van een evaluatie, per eigenlijk minimaal 2 DNA-zetels bekangwa NDP. Maar na vast aan waka dat zei, dem geberekend dat nu dit ding de haar gwa VHP. Je leest haar tekening en volvo. Ta, pa, dek. En hij had nooit het idee. Die aan mij zingen tune samen aan slim. Murder city. Tak na let tapa balkon pubes don singa murder city. Tak let na grond dape wa murder werkelijk bevinden plaats. Me barale mij na G-blok dape. Je begrijpt me bedoel. Van hier straat en omgeving. De man centrum sape me bedoel. De man tapakade. Maar de Arkino, hoe je het tak na murder was de case, Sanasan eigenlijk een lijkwagen van het uitvaartbedrijf haalde het lijk van een man op dat kapverwondingen vertoonde aan de Vanierstraat en locatie ecologisch. Zo. Het onderzoek is gaande om te weten, zijn gebeurd in een specifieke kwestie die is zo. Je leest haar tekening en volvo. Ta, pa, dek. En daar hebben we een roadshow van de Very Happy de Verenigde Hervormde Partij. Dwars door Aladdin Ghetto. Je begrijpt vast aan de Gokba. Dus dat we barrelen de mannen Sodom dat we in Flora apart. We barren maar voor post 1 de markt Latour. Isabi toch? Beko, we badjen ceder appartement. Want ik heb berekend dat ik wegens a COVID-19 dan nou een beetje awasa contest. Nee, dan nou een beetje alle kennen. Boom. Maar dan wou ik tekenen. Kom niet te dik bij mij. Hou het op afstand. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Maar dan heb ik berekend dat ook toe in een sobere viering. Dat we bij Abi juist een herdenking voor. Van een marongroep. Nou de profileren schrijf in Sernang. En ik heb berekend dat in om de jong boy. In om de swak boto. In de leke kan. Kamang. Jij leest haar tekening en Volvo. Ta. Pa, dek. Wel, Jeremia, dat die politieagent die bij op een ongedestilleerd blik van vond op A, bestuursambtenaar, klapstoel, baksteen, hijskraan, Bosnië-Herzegovina, Lipton tea, kotirangs, als je begrijpt wat ik bedoel. Dat was hij lip van man bij kon Biggie Poika ernstig. Het leek alsof hij bof had gehad. Maar hem geberekend ter voorkoming van dit optreden, dat de politie binnenkort alweer bodycams. Maar dat is if de bodycams de gekoppeld op de man Facebook profiel, dan denk de man vrouw je pede mij goed bepaald en dat kan nooit een gezonde zaak zijn. Sure. Maar de bodycams moest voorkomen buitensporig politiegeweld. Want ja uno de nanga Black Lives Matter. Ja na All Lives Matter. Dat wil zeggen dat tegen niets en niemand er een bepaalde vorm van politieagressie, politiebrutaliteit of politiegeweld dat onnodig is mag worden toegepast en beschermt zowel de agent in kwestie, want soms is mij lei.
Zo lees des mij lezen met de ekte delay. Ja, dat gebeurt soms, maar voor voorkom zowel als slachtoffer als de politieagent om hem te beschermen dan een valk boem voorstel dat op je weer bodycams. Zo, om het optreden van de politie te kunnen rechtvaardigen als het rechtvaardig is en af te keuren, want het is dan duidelijk te zien. Objectief vanuit de camera. Zo, maar even rustig. Het is nog in studie. Je leesaantekening en Volvo. Dek. En dan zeggen van, Paul Somohajo, dan is de PL continu bezig. Even zeggen gelukkig, want ik heb berekend dat de PL is voor het eerst in haar bestaan zo ver afgevraagd. Weet je waar dat komt? Dat komt door de NDP die de honden van Bouta, die de hulpjes van Bouta, de HVB had ingezet. En dan hebben ze 7000 en geen zetel. En de PL heeft gelukkig door die God Joket Royong gedachte, waket Jokang, Joga was er juist niet bij. Wel die Joket Wayang, maar zonder Joga. Zo, want dankzij de combinatie van Abob en PL, Meki Taki PL, Abba bestaansrecht ete Fukamblo en ademvrij. Zo, hij zegt hij gaat nog overal heen en weer. Er is bijna 80 en nog steeds overal. Hij heeft niet meer gezegd op en neer. Zo, misschien zegt hij dat een andere keer. Je leesaantekening en Volvo. Ready. Na adekoloog. Afgestudeerd van Decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek.